Dan is het ook heel realistisch dat je een vervolgaanval eigenlijk krijgt op zo'n Bevo-straat. Wij zijn vandaag de opvoer voor de Noorse Compagnie. Dat is dat wij de oefenvijand zijn. De allereerste stap is dat wij alarm hebben gehad toen wij op de kazerne waren. Dat betekent dat we al onze spullen hebben gepakt en met z'n allen zijn verplaatst naar deze locatie, hier waar de voertuigen staan. We gaan dus zo meteen als onderdeel van een Duits tankeskadron eigenlijk als de tegenstander fungeren. En dan gaan we tegen de Noorse Compagnie vechten in de loopgraven. Het houdt in dat wij allemaal worden voorzien van rode armbanden en rode kruisen. Dat we ook duidelijk voor de scheidsrechters en de tegenstander herkenbaar zijn als oefenvijand. De oefenvijand heeft misschien wat minder bewegingsvrijheid dan je in het echte gevecht zou claimen. Dat komt omdat de oefenleiding ook heel bewust bepaalde situaties wil uitlokken. Om dan te zien waar de eenheid die nu in het zwaartepunt ligt, hoe die daarop gaan reageren. Dus het is niet zo dat wij opkomen rollen in de meest kwetsbare positie, zodat we maar beschoten kunnen worden. Het gaat er wel degelijk om dat wij zo taai mogelijk verzet bieden. Dat die eenheid die in het zwaartepunt ligt van de oefening ook echt flink uitgedaagd wordt om te reageren op situaties die ze niet hadden verwacht. Nu is het wachten op de munitie en dan voegen we ons zometeen bij de Duitse tanks. Dan gaan we samen met de Duitsers het veld in. We gaan zo nog een verbindingscheck doen, dat we hun kunnen horen op de radio. En als dat gereed is, dan kunnen we in principe starten met de oefening. We zijn nu in het bos aan het oefenen, samen met ingestegen en uitgestegen panzerinfanterie-collega's. Dan krijgen we een aanval vanuit de Noorse eenheid in dit geval. En wij als peloton hebben daarvoor een stuk bos aangewezen gekregen, waar wij een verdediging hebben ingericht, zodat wij konden trainen om ze eigenlijk te stoppen en ook uit te schakelen. Hoeveel man zijn er achtergebleven? We allemaal weer een tweede schiet op. De Noorse Compagnie heeft een aanval op de loopgraven uitgevoerd. Daar zaten wij als uitgestegen peloton in om dat te verdedigen. Zij zijn begonnen met het doorbreken van een hindernis met hun voertuigen. Daarna zijn ze doorgebroken en wilden ze ook met de uitgestegen de loopgraven inkomen. Maar daar zijn ze niet aan toegekomen omdat we ze al hadden uitgeschakeld. In de loopgraven is het wel fijn, je zit gedekt, het is diep. Ja, je zit natuurlijk onder het maaiveld en dat is goed voor je eigen veiligheid. Maar daarnaast ook best wel moeilijk om te bevechten, omdat je weinig zicht hebt op waar de vijand zich bevindt en bij ons zal voegen. Er komt natuurlijk wel een stukje spanning bij kijken. Want als je in het bos bent, kun je zien in ieder geval waar je ingaat. Als je eerst in een voertuig instijgt en dan de tijd krijgt, je gaat de loopgraaf in, dan ga je wel een beetje soort blind erin. Daar komt in ieder geval wel een stukje spanning bij kijken. De samenwerking tussen de infanterie en de tanks is in dit geval cruciaal, omdat je daarmee de kwetsbaarheden van het ene systeem met de voordelen van het andere systeem kunt compenseren. Tijdens deze oefening komen we onder andere in het bos terecht, waarbij wij steunen bij de infanterie. Het kan natuurlijk zijn dat de infanterie op een gegeven moment ook op vijandelijke tanks gaat stuiten. En hoewel we beter uit de verf komen in het open veld, moet je ook in een ruimte die je heel erg begrenst, zoals een bos of een oord, de infanterie kunnen steunen. Dat is ontzettend veel coördinatie, want op het moment dat ik te ver naar voren rijd met mijn tank
dan ga ik mijn flank aanbieden. Dus ik heb echt die uitgestegen infanterie nodig die op dezelfde hoogte blijft om mijn tank te beschermen. Want ik kan heel goed vechten op lange afstand, maar op korte afstand ben ik juist kwetsbaar. Your tank is on my line, we'll move forward and clear the forest. Nou, uitgestegen infanterie, dat is eigenlijk waar iedereen aan denkt als ze denken aan infanterie, soldaten die in het bos voorwaarts gaan met wapens, met geweren. En bereden zijn eigenlijk de voertuigen die dat gevecht ondersteunen. Dus de uitgestegen infanterie waar we het dan altijd over hebben, die zitten dus in de 97's. En dan gecombineerd maakt dat een panzerinfanteriepeloton. Ik ben uitgestegen pelotonscommandant en zodra dan de klep neergaat en de jongens naar buiten gaan om het grondgevecht te voeren, gesteund door de 97, dan ben ik degene die de uitgestegen jongens aanstuurt en zegt wat er moet gebeuren. Mijn taak is om eigenlijk het gevecht aan te sturen. Ik heb in het voertuig een scherm waarop ik eigenlijk de positie van alle eenheden kan zien. Ik heb ook de beste radio's, dus ik heb ook het beste communicatie met mijn commandant. En zo hou ik hem op de hoogte van uitgestegen wat zij allemaal aan het doen zijn. Dan is de uitgestegen commandant, die bepaalt eigenlijk waar zij dan de voertuigen wil hebben. En ik probeer dat dan te faciliteren omdat ik eigenlijk het overzicht heb. En dat is eigenlijk een constante wisselwerking. Dan is de brede PC iets meer in de lead, dan weer de uitgestegen PC. En zo wissel je dat de hele tijd af. Het is een unieke situatie dat wij eigenlijk 2 pelotonscommandanten op 1 peloton hebben. Dat zie je eigenlijk nergens anders binnen de NAVO. Dus goed met elkaar kunnen samenwerken, weten wat de ander bedoelt als ze een bepaalde opmerking, advies geven, dat is essentieel. Op het moment dat wij bijvoorbeeld in een bos voorwaarts gaan, dan kunnen we elkaar versterken. Dus de voertuigen zijn er ter ondersteuning van ons en wij zijn er ter ondersteuning van de voertuigen. En wij kunnen met onze 97 eigenlijk de tanks niet op grote afstand uitschakelen. Dus dan hebben we echt uitgestegen infanterie nodig met anti-tankwapens. Maar dat is allemaal op best wel korte afstand. Dus eigenlijk zijn de tanks er ook tegen de vijandelijke tanks. Dus dat is ook weer een constante samenwerking. Dat wij hem adviseren, oké, hier staat een vijandelijke tank. Je moet zo aankomen rijden, dan kun je hem verrassen en dan kun je hem uitschakelen. Nou, ik durf te zeggen dat zonder tanks kun je dit niet doen. Want dan kom je eigenlijk een tank tegen en dan houdt het meteen op. Wij komen goed uit de verf met lange dracht, open veld waar we veel kunnen bewegen. Hier in het bos met een lange schietbuis wordt onze beweging best wel beperkt. Dat is een andere manier van vechten en het is goed dat we die nu oefenen met onze collega's. Het is soms lastig om het overzicht te behouden. Dat komt vooral omdat je eigenlijk in de toren zit. Je zit echt in een metalen omhulsel en je kunt niet heel makkelijk buiten kijken. Dus dan vertrouw je echt op de communicatie van uitgestegen, die jou vertellen wat je moet doen, wat er om je heen gebeurt en die ook van adviezen kunnen voorzien. Want je ziet simpelweg niet alles. Ik hou mijn hoofd koel in zo'n situatie door af en toe iets meer afstand te creëren, zodat ik overzicht heb over uitgestegen infanterie. Daarnaast is de communicatie met bereden infanterie heel belangrijk, omdat zij soms veel meer overzicht hebben. Dus wat mij weer van informatie voorziet. En daardoor kan ik overzicht behouden en het hoofd koel houden. Je kunt het optreden van een gemechaniseerd team eigenlijk zien als een optreden van een orkest. Op het moment dat daar een instrument ontbreekt, dan ga je dat ook horen aan de muziek. En dat zie je nu ook in de oefening. Op het moment dat je daar of tanks of panzerinfanterie uit gaat halen, dan mist dat instrument en dan klopt het optreden niet meer. Dus je hebt elkaar echt ontzettend hard nodig, zodat je dat volledige team in kan zetten. Trainen hier gaat goed. Het is heel erg de combinatie met niet alleen de bereden en uitgestegen, maar ook combinatie met andere landen. En dan zie je dat allerlei andere uitdagingen met zich medebrengt. Dus we zitten allemaal in de NAVO, maar je hebt allemaal je eigen dingetjes. Dus eigenlijk de grootste trainingsdoel en wat we het meest uithalen is het samenwerken met de Duitsers, met de Noren en al die verschillende voertuigen, de tanks, de cv's, die allemaal een andere rol hebben op het slagveld. Het was een hele mooie dag. We hebben veel gedaan, veel geleerd, met de andere buitenlandse eenheden gewerkt, wat altijd leuk is en waar je veel van leert. Dus het was een goede dag. Sitting here resting my bones in this loneliness.
loneliness won't leave me alone. Listen, for 2,000 miles I roam just to make this dock my home. Now I'm just sitting on the dock of the bay, watching the tides roll away. Ooh. En vooral als je met hoge lading schiet, dan komt er ook echt wel een flinke klap vanaf. En dat voel je ook gewoon in je hele lichaam, de hele grond begint ook helemaal te trillen. Dat vind ik zelf het mooiste eraan.